Kan ons maar nat maak vir julle? Ja. Vir ons er op 'n paar plekkies, so kan ons maar nat maak. Ja. Okay, waar is dit lekker? Hier is dit lekker. Oh. Dis exercise jong. Op en af. Okay, hier gaat ons man. Hierdie is 'n naam wat Joburg Bee. Waar is dit lekker? Julle sê? Julle kan nog naby staan. Julle kan op hier staan. Ons het die bytie wat kon lekker naby man. Julle kan ons sien julle post die video's dat ek al sien. Okay, nou as jy nog wegvat man. Nou ek weet nie dat julle staan nie man. Ons sal nog gou man. Jy gaan dat sê. Ai, eu não sei. Gal op jou phone. Gal op jou phone. Ai, eu não sei. Ai, eu não sei. Awe, ay Nina. Warba ka na wan. Ja, zo stress je toe aan man. Nova Joburg, Nova Bee in mijn bureau. Als je ready is, dan we gaan. Oké, als er nog stress je toe aan man. Als er nog stress je toe aan wat is weg. Als het lekker is, zeg zo wat is er wie. En wie is die bij, dan krijgt zij alleen die besluit. Als jouw beroep was rood, dan zoek was net de man niet zo. Als het lekker is, dan zo wat is er wie. Nog wat zijn lange kant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Nog wat je schoonwoestel, Ai, eu não sei. net lekker zijn. Nog wat zijn lange kant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Nog wat je schoonwoestel, en doe net lekker zijn. Não sei, mãe. Wat gaat dan? Ik kan ze zeggen, doe net mal. Nog wat zij aan wat die move, ik voel het die van de man. Nog wat zijn lange kant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Nog wat je schoonwoestel, en doe net lekker zijn. Ja, zo stress je toe aan man. Als jij hier. Oké, die is stress die, die is stress die. Hij lekker maar zo stress dat je nog zo keer man. Zo nog één keer. Oké, hij kan doen samen met ons man. Kom. Nog gaat ze linkerkant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Dan gooi je schoonwoestel, en doe het lekker zijn. Dan gaat ze linkerkant toe, dan gaat ze rechterkant toe. Dan gooi je schoonwoestel, en doe het lekker zijn. Gana. Pagi na, pagi. Ay man. Lagi mana lang Joburg tu kan. Ini loon zijn tini. Dat live hier, dat live hier. Ja, je wordt eraan afpak, ja, loop. Yang kau draait op maar. One, two. One, two. Dat is maar technical fout man. Ja.